Nou, goeiemorgen, Mazen. Zo ben we dan eindelingen en de grote Bangkok. We hadden het heerlijk ontbeten en we werden bediend door een lieve jongen uit het hotel en die had een Maserati. Het was niet de eerste die aan me zagen, want gisteren zagen we erin op 4 poorten naar mijn staart. Nu hebben we met de bus naar Krachau, naar Bangkrachau. Ook wat de groene longen van Bangkok genoemd. Nu is het wachten op de bus daar naartoe. Nu ben we uitgestapt bij een leuk lokaal marktje. Maar daar durven we eigenlijk niet te eten. Want ik denk, dan ben we over een uur aan de schieten. Net vlak voor we de boot aan, konden we nog even naar een tempel kijken. Want ja, dat doet Arwen zo machtig graag. Maar gelukkig kon ik gauw mijn schoenen bij aandoen. Aan buiten zat er nog een monnik. Die zat er heerlijk te eten en met zijn veugeltje te spelen. De rivier oversteken kost 2 euro voor z'n tweeën. En het is nog een retourtje ook. Het is maar donker, hè, dat blubberwater. En daar komt onze boot. Aan de andere kant ben we bij Bangkrachau. En daar kun je fiets huren voor een ristelder. Nou, dat is nu toch gehaald, hè. Maar we gaan niet op de fiets. We gaan lekker op de scooter. En we kochten nog een zak voer voor de vesten onderweg. Wat ik hoor dan die Bas lekker ben. Aan? Ja. Lekker hè, die nebbet. Nou, je schiet daaruit. Ja, ze ben niet vies. Nee? Nou, dan ben je er wel. Die was lekker werden. Hier, dit. Omdat te lang duren, en we op een duur mee op de zak drennen, hoe heet. Ik kom nog, mag ik er op zijn tred schudder. Dag maar achterop. En dan gaan we weer terug op zoek naar een bus om naar de oude stad te gaan. Zo, even kijken naar welke bus allemaal mocht. En voor 20 cent een man omgerekend zet me 1,5 uur in de bus. En genieten, jongens. Zo, wat warm in die bus. Lommig, lommig. Zou ervan wapperen. In de oude stad ben we bij de tempels aangekomen. Er is een meditatiecentrum. Ja, daar kun je niet een dag op je hurken zetten. Maar sommigen bent te houdbeu, dat zie je. En tempel Wat Po draait prachtige tuinen. Met een spuitende krokodil, daar zie je dat nu. En neer deze gang komen we bij de liggende Boeddha. En ik kan je vast verklappen, het is niet al hout wat dat blijkt. Hier zit ook de massagescholen en daar hebben we een massage gekregen. Lekker wrijven voor een tientje. En daar kreeg je honger van. Op Koh San is het erg toeristisch en een bare harry. Terwijl we zitten te wachten komt er hier van alles voorbij. Leg je lekker? Heerlijk. Ja. Lekkere voetmassage. Oh, lekker hoor. Even de voetjes verwennen.
het horloge heeft aan dat de narie genoeg geweest is. En het is tijd voor baden. Oogjes dicht en snaveltjes toe.